Bij elke golf laat de zee zand achter. De wind brengt het zand vervolgens het land op. Onderweg is ieder obstakel, bijvoorbeeld een schelp, genoeg om een beetje zand tegen te houden. Een heuveltje van zand ontstaat. Misschien het begin van een duin. Maar pas als het biestarwegras en later het helmgras het heuveltje met hun lange wortels vasthouden, kan het duin groeien en uiteindelijk wel 30 meter hoog worden. Duinen bestaan uit allerlei verschillende landschappen. Jonge duinen, oude duinen, duinbossen, duingraslanden, duinvalleien en stuifduinen. Er leven veel verschillende dieren en planten op al deze plekjes. Ook zeldzame. Konijnen, tapuiten, heidesoorten, orchideeën, dagvlinders en duinviooltjes. Op de noordkant van een oud duin is veel schaduw en groeien heide- en varensoorten. Aan de zonnige zuidkant kan het heel heet worden, soms wel 50 graden. En is het ook veel droger. Daar groeien meer mossen en korstmossen, die hier kunnen overleven. Duinen hebben Nederland eigenlijk gevormd en houden de zee nog steeds tegen. Maar al is het duin een moeilijk leefgebied, veel planten en dieren kunnen er toch overleven, dankzij hun aanpassingen.